Goedenavond, je kijkt naar het Zeeuwse nieuws van zaterdag 17 mei. Terwijl vandaag op verschillende plekken in de provincie werd gedemonstreerd tegen kernenergie, kwam gisteren eind van de middag een Kamerbrief van minister Hermans. En daarin wordt Zeeland definitief benoemd als voorkeurslocatie voor 2 nieuwe kerncentrales. Nog steeds worden 7 locaties onderzocht, maar als die allemaal even geschikt blijken te zijn, wordt een plek in Zeeland gekozen. Eerst had alleen Borselen de voorkeur van het kabinet. Nu zijn dat zowel Borselen als de polders net buiten Terneuzen. Terneuzen schrikt daar niet van. Ik heb die kans altijd als serieel ingeschat. Dus ik denk niet dat die groter is geworden, want dat moet echt nog onderzocht worden. Maar mij was in september eigenlijk al duidelijk van dit kan wel groot worden. Dus dit moeten we ook heel serieus nemen en dat doen we ook. Het is ook nog mogelijk dat zowel in Terneuzen als in Borselen een nieuwe kerncentrale komt. Ook nieuw in de brief, de data, die zijn vooruitgeschoven. Gedeputeerde Johannes de Bat vindt het wel erg lang duren allemaal. Dat we pas volgend jaar rond deze tijd de definitieve voorkeurslocatie horen, dat vinden wij laat. En dat ook de bouwtijd, er wordt nu eind jaren 30 neergelegd. Dat gaat allemaal nog verschrikkelijk lang duren. Het kabinet zegt ook al iets over de voorwaarden die in Borselen zijn opgesteld door onder meer omwonenden. Ze hadden aangegeven geen koeltorens te willen en dat is nu al toegezegd. En ook in Terneuzen gaan ze aan de slag. Ja, wij gaan aan de slag met een adviesgroep. Een mooi gezelschap van raadsleden, dorpsraadsleden, bedrijfsleven, maar ook natuurorganisaties. Ja, dan hoop ik dat dat ook veel los gaat maken bij onze inwoners. Dat er echt iets moois uitkomt in dat proces. Dat Zeeland nu favoriet is, zorgt ook voor bezorgdheid. Op de landelijke actiedag tegen kernenergie vandaag werd in totaal op 15 plekken gedemonstreerd. 4 daarvan in Zeeland. Daar stonden actievoerders klaar om met mensen in gesprek te gaan. Zo'n kerncentrale bouwen, ja, wat voor een impact het heeft, dat is wel verbazingwekkend. En als je dat dan laat zien, dan zijn mensen wel echt verbaasd van oh jee, dat kan toch helemaal niet hier. Toch blijft het voor sommige voorbijgangers een ingewikkeld vraagstuk. Ik vind het heel moeilijk om daar echt een keuze in te maken. We hebben heel veel mensen in Nederland die daar heel goed over nadenken en die daar heel veel verstand van hebben. Maar ik vind het wel belangrijk dat er op verschillende manieren gekeken wordt en dat er aandacht gevraagd wordt voor hoe we hier in Nederland met z'n allen mee om willen gaan. De volgende stap in de kwestie is dus eind volgend jaar. Dan valt het definitieve besluit over de locatie van de 2 nieuwe kerncentrales. Ik ben verstopt voor een hond. En dat lijkt misschien een spelletje, maar dat is het zeker niet. Dit is serieuze training van het reddingshondenteam Zeeland. In deze sloopwoningen in Goes-West oefenen ze vandaag voor het echte werk. Verwonden. Alle leden zijn vrijwilligers, zoals Romy en haar hond Olaf. Samen trainen ze om vermiste personen op te sporen in Zeeland, maar ook in het buitenland. Olaf is nog jong en leert hier wat er straks van hem wordt gevraagd tijdens echte missies. Olaf is nu sinds 9 weken is hij bij de club. Hij is nu 1 jaar en 2 maanden. Ja, die zie je gewoon groeien. Hij vindt het fantastisch. Hij heeft al zin als hij uit de auto komt. En hij wordt pas rustig als hij weer terug gaat. Normaal traint het team in het bos of op open terrein. Een sloopwoning zoals deze, dat komt zelden voor. Als je naar een rampgebied gaat of waar een aardbeving is geweest of zo, ja, dan vind je ook puin en half ingestorte huizen. En dan moet je ook daar, je en je hond, moeten daar dan ook je weg in vinden. Dus dit is ideaal. Afgelopen najaar was het team in Spanje, bij Valencia. Na verwoestende overstromingen zocht het reddingshondenteam Zeeland naar vermisten in modder en puin. Kijk, het trainen is hartstikke leuk en super leuk om ook met je hond te doen en zo. Maar je doet het voor een inzet, je doet het voor het echi. Na een intensieve trainingsmiddag is er tijd voor ontspanning. Als het erop aankomt, staan hond en baas klaar voor het echte werk. In de Zeeuwse voetbalklassieker Kloetingen-Hoek staat dit keer extra veel op het spel. Want Hoek, dat speelt in de gele shirts, is bij winst kampioen van de 3e divisie. En dus is ook de schaal in Kloetingen. Hoek laat er geen gras over groeien en gaat gelijk vol in de aanval. Na een klein half uur leidt dat tot de 0-1 door Silvio Hagen. En nog geen 5 minuten later ligt de 0-2 erin. En voor rust valt ook al de 0-3. Beide doelpunten van topscorer Steve Schalkwijk.
De wedstrijd lijkt een eind gespeeld, maar Kloetingen vecht terug. Na rust vallen al snel de 1-3 door Zenja Durlo en de 2-3 van Jeffrey Teunissen. En de spanning is terug. Er zijn kansen op 3-3, maar Hoek blijft overeind. Heeft zelf eigenlijk amper nog kansen in die tweede helft, maar scoort dan toch in de 87ste minuut. 2-4 en dus kan die schaal uitgereikt worden aan de Zeeuws-Vlaamse ploeg. Hoek is kampioen en promoveert. En voor het eerst in de geschiedenis gaat een Zeeuwse club voetballen in de tweede divisie. We begonnen vandaag met best nog wel veel bewolking, maar in de loop van de ochtend kwamen er toch al wel wat gaten in het wolkendek. En daardoor konden we, zoals op te zien is op deze foto die vanochtend in Serenhoek werd gemaakt, genieten van een Jacobsladder. En ook in Oost-Soeburg was er steeds meer blauw tussen de wolken zichtbaar. Vanavond is het nog lang zonnig en ook vannacht hebben we in eerste instantie opklaring, maar in de loop van de nacht komt er weer meer bewolking en het koelt vannacht af naar 8 tot 12 graden. Morgen een beetje een vergelijkbare dag als vandaag. Er is een afwisseling van bewolking en zon. Heel lokaal, misschien in het oosten van Zeeuws-Vlaanderen of in Zuid-Beveland, is er plaatselijk kans op een heel licht regenbuitje. Het wordt 17 tot 19 graden. Na het weekend krijgen we weer meer zon en een oplopende temperatuur naar ongeveer 20 graden. En het blijft voorlopig droog. En tot zover. Straks Zeeland de Week, waarin ik je nog een keer bijpraat over het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Mocht je dat natuurlijk gemist hebben. Graag tot zo.